Jij bent niet goed, want kijk hoe je mij vervloekt. When I think about the things you do, ik weet dat die dingen die je zijn niet true. Jij bent niet goed, want kijk hoe je mij vervloekt. Ik ben Janette en leuk dat je kijkt naar een nieuwe weekvlog. Het is vandaag maandag 5 november. En eigenlijk begin ik de weekvlog op zondag. Alleen ik moest gisteren de hele dag werken. Van 11 tot 7. En toen dacht ik, ja, ik ga in de avond ook niks doen. Waarom zou ik überhaupt de vlog openen? Excuus voor mijn hoofd. Ik heb net gewerkt. Maar als je heel veel zin hebt in deze video, zou ik het heel erg leuk vinden als je even een duimpje omhoog doet. En abonneert op mijn kanaal hier beneden. En mij even volgt op Instagram en op Snapchat. En dan heel veel kijkplezier met deze video. Het is vandaag dus maandag en het is nu 1 uur. Ik heb al even gewerkt. En nu moet ik de hele dag gaan leren. Want ik heb morgen dus mijn allereerste tentamen van mijn opleiding. En dat is namelijk een taaltoets. En ik ben super zenuwachtig, want ik ben wel goed in taal, maar het is gewoon best wel lastig. Dus wat ik nu ga doen is even snel wat drinken en eten pakken. Want ik ben net terug van werk en dan ga ik gelijk beginnen met leren. Ik heb even wat drinken gepakt. Ik heb eigenlijk helemaal niet zo heel veel trek. Wat ik moet doen is redenkundig en taalkundig ontleden. Heb je waarschijnlijk ook allemaal op de basisschool gehad. En wat moet ik nog meer doen? Spelling en werkwoord vervoegen. Weet je wel, dat soort dingen. Dus dat ga ik nu doen. Ik ga ook echt mijn telefoon wegdoen. Want anders ga ik echt de hele tijd op mijn telefoon. En om 3 uur. Als dat om 3 uur heb ik een afspraak om te gaan oppassen. Dus dat is alweer bijna. Ik zie nu al dat het weer 1:30 is. Dus dan moet ik daar zo meteen naartoe. Dus ik ga nu even snel leren. Ik ben even bij mijn moeder thuis. Want mijn pakketje wordt hier dus bezorgd. Dus ik dacht, ik ga maar hier gewoon leren. En er is hier ook niemand thuis. Dus dat is heel erg fijn als ik dan wil gaan leren. Ik ben ondertussen even thee aan het maken. En ik zag dus net een DHL-busje. Maar blijkbaar komen er dus meer op een dag. Dat wist ik ook niet. Dus mijn pakketje komt pas tussen 5 en 9. En ik heb net ook even kennis gemaakt bij nieuwe oppasadres. Dus ik ga nu verder met leren. En dan kan ik misschien vanavond even mijn pakketje unboxen. Oké, ik was aan het leren. En mijn pakketje is binnen. Dus ik ben echt super blij. Ik ga jullie morgenochtend de items laten zien. Of ik zou ik ze nu al laten zien. Alleen dan ga ik ze morgenochtend even goed laten zien. Met ook beelden dat ik ze aan heb. Oké. De items zitten nog in de verpakking. Maar ik ga ze morgenochtend aan jullie laten zien. Goedemorgen. Het is vandaag dinsdag. En ik heb vandaag mijn allereerste tentamen. En ja, ik ben best wel zenuwachtig. Het is nu 8 uur. Over 40 minuten gaat mijn trein. Sorry, ik irriteer me echt aan deze wimper. Over 40 minuten gaat mijn trein. Ik had nog beloofd jullie het pakketje te laten zien. Dat ga ik zo meteen doen. Ik ga nu eerst even ontbijten. En dan ga ik dus straks mijn eerste tentamen maken. Oké, ik had beloofd om de items van Chiquelle te laten zien. Ik heb gisteren dus alvast de try-on beelden gemaakt, zodat ik ook weet hoe het zit. En dan kan ik jullie gelijk mijn mening vertellen. Het is dus van deze website. En het is dus oorspronkelijk een Zweeds merk wat nu naar Nederland komt. En als je het bestelt, kan je gewoon met iDeal bestellen. En het is binnen 1 en 3 werkdagen bij jou thuis. Dus dat is echt super snel. Ik heb al een aantal samenwerkingen met hun gehad. Maar ik zal jullie altijd gewoon mijn eerlijke mening vertellen. Ik zal de linkjes ook in de beschrijving zetten. En als je natuurlijk een kortingscode wil met 15% korting. Dat is de code Janette. Ik zal het ook nog even in beeld zetten. Als eerst heb ik deze kooltrui. En deze is in een hele opvallende kleur. Ze noemen het ice blue. Ik hoop dat het op de camera goed overkomt. Het is ook wel een felle kleur blauw. Maar ik heb met mezelf afgesproken dat ik niet meer te veel basic items ga uitkiezen. Dus ik dacht, nou ja, dit lijkt me wel prima. En ik heb hem dus in de size small. En hij sluit gewoon heel erg goed aan. Ik vind het wel mooier als je hem in je broek hebt. Hij schijnt gelukkig ook niet door. Dus dat is ook heel erg fijn. En hij heeft een beetje zo'n
soort van ribbelpatroon. En toen heb ik nog een coltrui opgestuurd gekregen. Want ik had gewoon gezegd items die ik leuk vond. En dan weet je natuurlijk nooit precies wat je krijgt. Dus ik heb nu twee nieuwe coltruien. Deze nek is wel wat langer. Maar die kan je wel gewoon heel makkelijk omvouwen. Deze voelt ook wat dikker aan. Echt een hele dikke stof is het eigenlijk. En ik heb hem dus in de kleur, ja, het is een beetje donkergroen is het. Hoe noemden ze dat nou op de website? Geen idee. En deze heeft ook een beetje een ribbelpatroon. Wel wat duidelijker dan die ander. En deze heb ik volgens mij ook weer in een size small. Yes. En ja, deze vind ik echt super leuk. Dan een item wat ik gewoon, ja, ik weet gewoon niet wat ik hiervan vind. En ook toen ik het in de beschrijving had gezet dat ik dit een leuk item vond, twijfelde ik heel erg. Het is sowieso een one size. En ik ben best wel klein. Dus het kan ook gewoon aan liggen dat ik gewoon echt te klein ben. En dat de maat gewoon te groot is. De kleur vind ik in ieder geval wel heel erg leuk. Want ik heb gewoon geen item in deze kleur. En dit is echt zo'n typische herfstkleur. Ik vind wel dat het me een beetje bleek maakt. Maar ja. Dit is dus in een maat one size. En het is dus een jurk. Een soort oversized jurk. Met hele grote mouwen. En het idee vind ik wel heel erg leuk. Alleen het zit gewoon net. Als ik de eerste keer toen ik het aandeed, dacht ik echt voor een soort zak ben ik gestapt. Maar met een riempje vind ik hem op zich nog wel leuk. Ja, ik moet gewoon denk ik even kijken hoe ik het ga combineren. Misschien als ik er een jasje of zo over doe. Maar hij is wel heel erg lekker warm. Hij kriebelt ook niet, wat ik heel erg belangrijk vind. En ik vind hem wel heel erg leuk. Maar ik weet gewoon niet of het echt iets voor mij is. En dan heb ik nog een shirt. En dat is ook het laatste item. Is in dezelfde kleur als de coltrui. Lekker felblauw. Dus ik kan lekker opvallen. Deze heb ik ook in de size small besteld. En dit is geen coltrui, maar dit is een truitje met zo'n hal. Eigenlijk gewoon best wel een basic item. Maar doordat het die kleur is, maakt het natuurlijk niet zo beter. Dit waren de items van Chiquelle. Alle linkjes staan in de beschrijving. En gebruik de kortingscode Janette voor 15% korting. Oké. Ik ben echt niet normaal zenuwachtig over hoe lang moet ik weg. Misschien over 10 minuten. Dus ja, ik ga nu nog snel even mijn spullen inpakken. Oh ja, handige tip nog. Stel dat je dingen echt niet mag vergeten. Hier moet ik als laatste altijd nog doorheen. Dus dan kan ik altijd nog even kijken voor de zekerheid. Dit doe ik alleen voor mijn eerste tentamen. Omdat ik echt gewoon zenuwachtig ben. Maar het is wel eigenlijk een hele handige tip. Oké, het is nu 11:15. En ik zit alweer in de auto. Ik ben alweer terug van mijn toets. Waar ik goed licht. En het ging wel heel goed. Ik durf nooit al echt 100% te zeggen van ja, ik heb het gehaald. Maar als ik het heb gehaald. Nou, ik denk wel dat ik het heb gehaald. Laten we het daarop houden. Ik ben eerder klaar dan ik had verwacht. Ik was echt binnen 3 kwartier klaar of zo. Ik ga nu weer naar huis. Dan moet ik straks werken. En dan vanavond ga ik met school naar een film in Leiden. In het kijkhuis. Hoe heette de film nou? Geen idee. Dat ga ik zo meteen tegen jullie zeggen. Maar ik ga dus nu eerst naar huis. Even lekker wat eten. Nog iets maken voor stage morgen. En dan dat dus. Ik lig in bed. En ik ga heel even nog wat doen voor school. Ik moet over een uur werken. Maar even kijken, wat wil ik nou doen? Oh ja, ik moet dus voor... Jeetje. Morgen heb ik een extra dag stage. En dan ga ik dus een taalles geven. Dus ja, dat is best wel een beetje eng. Maar wel leuk. Dus dat ga ik nu doen. Jezus, wat zie ik eruit. Het is... 6:15. Ik moet om 6:15 weg. En ik moet nog best wel dingen doen. Ik moet ook nog avondeten. Want ik ga vanavond naar het theater. Naar welke film beginnen we nou? Of we gaan naar een film. Naar een film theater ding. Zo, ik ben lekker aan het praten. Ik denk dat ik even een nieuwe trui aan ga doen van Chiquelle. Oké, we gaan naar deze. Nou, dan moet ik even andersom filmen. Oh my god, ik ben echt heel dom bezig. Hier gaan wij naartoe. En ik moet er om 7:00 zijn. Tot 8:30. Dus let's go. Oké, ik heb een klein beetje fatsoenlijk wat poeder om mijn hoofd gedaan. Ik heb een outfit aan.
Ik heb dus die trui nu aan van Chiquel. En ik heb deze broek van met gaten. En deze broek was dus heel duur, maar dit vind ik dus echt zo lelijk. Het lijkt echt een worstje dat is uitgebarsten. Maar ja, ik kijk wel of ik er reacties over krijg. En anders is het gewoon jammer dan. En ik ga nu snel eten en dan ga ik heel snel weg, want anders ga ik het niet eens halen. Ik dacht natuurlijk weer dat het een slim idee was om met de auto naar de stad te gaan. Nou, dat was het dus echt totaal niet. Dus ik sta nu in een parkeergarage en alles was voor vergunninghouders. Super rot natuurlijk. Dus nou ja, ik ben wel met de auto, dus ik hoef niet met te lopen. Maar ik ga dus nu naar Biels toe en ik laat jullie daarna weten wat ik ervan vond. Oké, wacht. Ik zal iets verder weg doen. Oké, naar welke film gaan we? Dat heb ik nog niet gezegd. The Miss Education of Cameron Nobit. Cool. Zullen we even iemand roepen uit de klas die kan zwaaien? Ja, daar. Roep hem maar. Goedemorgen. Het is vandaag woensdag. En ik ben al bij mijn stage. Ik moet alleen nog even naar school toe lopen. Ik moet deze dag inhalen omdat ik dus één dag van mijn stagedag ziek was. Dus ja, daarom ben ik er nu. Want eigenlijk zou ik vandaag vrij zijn. Ik zit namelijk in mijn tentamenweek. Ik weet nou niet of ik gisteren heb verteld wat ik van de film vond. De film ging... Oké, punt 1. Ik hou niet echt heel erg van films kijken, meer van series. En ik hou ook alleen maar van films kijken als ik echt weet een soort van dat ik hem leuk vind. Dus ik ga... proberen uit te leggen waar die over ging, maar als ik het fout heb, sorry. Het ging in ieder geval over een meisje dat lesbisch was en dat ze daar niet echt voor uitkwam, maar dat haar ouders of stiefouders, dat snapte ik niet helemaal, dat hadden ontdekt. En nou ja, bla bla, gewoon allemaal dat eromheen. En toen ging ze dus naar een soort van kamp of opvang, ja, hoe wil je dat zeggen, instelling. En daar aan de hand van God probeerden ze dus ervoor te zorgen dat ze dan niet meer lesbisch was. Zoiets. Natuurlijk te gek voor woorden. Kom op, kan natuurlijk echt niet. En ik dacht dat ik de film niet leuk zou vinden. Ik weet niet waarom. Ik vond hem eigenlijk best wel leuk. Dus het is wel een aanrader. En het einde vond ik wel een beetje gek. Maar... het was ook nog dat er geen Nederlandse ondertiteling waren. Dan ben ik er nooit zo goed in. Maar ik ga dus nu naar stage toe. Ik heb er echt zin in. Ik moet een taalles geven. Dat vind ik wel heel eng. Want dat heb ik echt nog nooit gedaan. En ja, dat is eigenlijk. Oké, mijn stage dag is voorbij. Ik kan natuurlijk geluk omdat op de basisschool voor de kinderen natuurlijk. Maar alleen in de ochtend naar school. Ik weet niet of dat op elke school is hoor. Maar... op deze school in ieder geval wel. Dus ik ga nu naar huis. Ik ga straks eindelijk mijn nagels laten doen. Want ik heb denk ik 4 gaten of zo. Ik ben echt super lang niet geweest. Ze zijn ook echt heel erg lang. Dus ja, dat eigenlijk. Ik ga met Eva mijn nagels laten doen. Ik wilde foto's gaan maken. Maar het regent echt heel hard. En ik moet eigenlijk ook echt nog heel veel leren. Want ik heb volgende week dus nog steeds tentamenweek. Dus ja, eigenlijk op die manier. Ik wilde nog iets zeggen. Wat wil ik nou zeggen? Ik hoop zo erg dat ik mijn tentamen van gisteren heb gehaald. Maar ik ga dus nu weer naar huis. En dan ga ik even lekker wat eten. En dan ga ik verder. Ik ben heel even bij ons in het dorp. Want ik heb een aantal dingen nodig. Dus die ga ik nu gewoon eventjes kopen. Want ik ben nu wat vroeger uit. En ik weet gewoon dat het anders er niet van gaat komen. En ik heb gewoon een paar dingetjes... even nodig. Dus dat ga ik nu eventjes kopen. Jongens, ik rij voor de 2e keer heen en weer. Want mevrouw was haar pinpas vergeten. Dus dat kon er nog wel even bij. Dus ik rij nu weer naar de winkel toe. En ik stond bij de kassa. En het is dat ongemakkelijke moment dat je geen pinpas mee hebt. Net zoals dat je onvoldoende saldo zou hebben. Dat is ook altijd zo ongemakkelijk. Dat heb ik gelukkig nog nooit gehad. Maar... het lijkt me gewoon een ongemakkelijke situatie. Dus ik ben nu weer bijna bij de winkel. En dan ga ik het even afrekenen. Ik ben thuis en ik ben net even naar het kruidvat geweest. En ik had daar een aantal dingen gekocht. En ik dacht, misschien vinden jullie het even leuk als ik dat laat zien. Het zijn gewoon echt, laat maar zeggen, die basic dingen. Oh, mijn camera is vol. Even verwijderen. Dit is het beste beeld dat ik voor jullie kan krijgen. Het zijn van die standaard dingen, weet je wel. Die bijna dan op zijn. En ik dacht, ik koop het nu gewoon allemaal in één keer. Want ik heb het laatst tijd best wel druk. En ik wil gewoon wat dingen wat meer gaan ordenen. En ik dacht, dat is nu, dat is handig wat ik nu doe. Ik haal het er eerst even uit.
Dan kan ik ook gelijk voorlezen hoe duur het was. Ik heb reinigingsdoekjes, 3 euro, want dit is zo'n special pack-achtig iets. Ik olie. Hier haal ik dus altijd mijn make-up van mee af. Dit was 2 euro. En dit werkt echt heel erg goed voor mij, omdat ik ook waterproof make-up draag. Watschijfjes, ook 1 euro denk ik. Dan heb ik rozenwater. Dan heb ik de dag- en nachtcreme, deze. En deze zijn echt super fijn. Ik gebruik die altijd al. Ze zijn gewoon heel goedkoop. 2,50 of zo, of 1,50. En dan heb ik die voor de gevoelige huid. Dus dan heb ik dag en nacht. Dit heb ik echt nog nooit geprobeerd van Kruidvat Huismerk. Ik dacht, ik ga het een keer proberen. Gewoon, het heet van de keratine lijn. En dit is ook heel goedkoop. En het zijn gewoon lekkere grote flessen, want dat van mij gaat gewoon heel snel op. Deo. Even 2 nieuwe deo. Deze waren ook 3 euro per stuk. Van Dove, die vind ik heel fijn. En ik heb dus dit gekocht. Die brow tattoo. Dat zag ik dus nieuw staan. Zouden jullie dat leuk vinden als ik dat ging testen? Misschien doe ik dat morgen wel even. Of vanavond. Zou ik het nu doen? Ik weet het niet. Love you to promote our clothes. Ja, weet je wat? Ik heb dus voor de grap een keer gereageerd daarop. Nu echt voor het allereerst. Ja? Maar weet je wat je dus moet doen? Dus dan staat er dus van, please send me een DM of zo. Wat staat er? Oké, wat je dus krijgt, je krijgt dan een standaard bericht. En dan staat er, oké, je moet als eerste iets kopen op hun website met een kortingscode van 10%. 10% is echt helemaal niks. Dat is niks. Daarna, als je dat hebt gedaan, krijg je een eigen kortingscode van 15%. En dan mogen mensen dus met 15% korting, en dan kan je daar geld op verdienen. Maar je moet dus eerst zelf iets gaan kopen en hopen dat dus iemand met jouw kortingscode iets gaat bestellen. Dat is echt... En ze zei, en dan kom je op onze Instagram te staan met 40.000 mensen. Dus ik ging kijken, weet je wel, wat mensen hadden geplaatst. Gewoon, iedereen heeft gewoon 1000 volgers. Dus waar slaat dat op? En dan heb ik er nog meer. Maar oké. Ik ben nu met Eva. Hoi. Hi. En wij gaan nu onze nagels laten doen, want het is echt heel hard nodig. Ik had het net al even laten zien. Maar ik heb een paar gaatjes. En ik zal zo meteen even het resultaat filmen. Ik heb echt hele rode wangen. Of lijkt het in het echt wel een beetje? Nee, je hebt geen rode wangen. Het voelt zo. Oké, Eva en ik zijn klaar. We hebben onze nagels gedaan. En I am very happy. Ik zal het even laten zien. Ik ben dus een keer voor zilver gegaan. Want ik vind dat echt heel vet. Ik hoop dat hij een beetje scherp stelt. Even tikken. Oké, ik laat het anders zo meteen wel zien. En Eva heeft roze. Even laten zien. Die is ook heel mooi. En we gaan nu nog even in de stad lopen. Oké, Eva en ik zitten dus nu in een restaurant. En we gaan dus nu in een uur, nou minder dan een uur uit eten. Want ik moet straks weg. En weet je, dat soort spontane acties, dat gebeurt gewoon soms. Dat kan gewoon gebeuren. En ik heb net nog even wat bij de Rituals gekocht. Ik moet dat als je niet vergeten trouwens. Ja, het komt echt fucking snel. Dat is ook jammer zo voor iemand. Het is vandaag donderdag. Ik heb al 7 uur gewerkt. Het is namelijk nu 3 uur. Ik moest om 7 uur beginnen. Ik heb heel weinig make-up op. Ik heb eigenlijk alleen mascara op. En ik heb dus gisteren wat geprobeerd met je wenkbrauwen. Ik dacht, ik ga het eerst een keer zelf proberen voordat ik het aan jullie echt laat zien. En trok wel veel wenkbrauwhaartjes mee, maar het is wel echt heel donker. Dus dit is nu gewoon mijn natural brow. Ik vind het, als het nog meer getekend is, mooier. Maar voor zo in de ochtend naar werk vind ik het best wel chill. En ik was dus gisteren met Eva naar de stad. En ik had nog een paar dingetjes gekocht. Of nee, ik had geen kleren gekocht, dat mocht niet van mezelf. Ik krijg namelijk morgen pas salaris. Maar ik had bij de Rituals even mijn luchtje gekocht. Want die gebruik ik altijd, die van de Rituals. Die vind ik echt heel lekker ruiken. Dat zal ik even snel laten zien. Jongens, ik ben zo moe. Ik moet morgen weer werken. Maar ja, allemaal voor een goed doel. Centjes verdienen. Ik heb dus altijd deze parfum van de Rituals. En hij ruikt echt heel lekker. Het is volgens mij 30 milliliter voor 40 euro. Dus ja, ik weet niet of je dat duur vindt. Hij gaat wel snel op, maar het is gewoon echt mijn geur. Als iemand het ruikt, dan, en ze kennen mij, dan zeggen ze ook gewoon dat ik dat ben. En er zit nog een ander geurtje bij. Die kreeg ik er gratis bij. Ik weet eigenlijk niet waarom. Dat is deze. Oh, dat is super leuk. Normaal is volgens mij deze 9,50 euro of zo. Dat dus. En ik ga nu even
in bed liggen, want ik ben echt heel erg moe. Oké, ik ben dus nu aan het editen en ik heb helemaal niet verteld. Maar mijn eerste tentamen is binnen. Ik heb het gehaald en de voldoende, dus ik ben super blij. Dat is dus die taaltoets waar ik het maandag over had. En ik heb hem dus gelukkig gehaald. Waar ik super blij mee ben. Ik moet straks wel alleen echt weer gaan leren voor mijn volgende toetsen. Eigenlijk moest ik al vanochtend beginnen, maar ik moest dus werken. Dus ja, altijd als ik uit werk kom, wil ik altijd gewoon heel even chill voor mezelf. En nu doe ik alsnog iets werkgerelateerd. Dus ja, ik ga zo meteen gewoon weer verder met leren. Oké, het is vandaag vrijdag. En excuse me voor mijn hoofd, maar ik moest weer de hele dag werken. Het is inmiddels alweer 3 uur geweest. En ik ben vanochtend om 7 uur begonnen. Dus ik ben wel gesloopt. En ik had gewoon mijn make-up van gisteren op laten zitten. Een beetje slecht. Ik mag nu gelijk gaan leren, want volgens mij heb ik gisteren maar 1 beeld gefilmd. En dat komt dus omdat ik kwam thuis en ik was echt heel erg moe. En ik ging in bed liggen en ik werd echt om 8 uur 's avonds wakker. En ja, dat dus. Dus dat was echt niet fijn. Dus ik ga nu leren. Ik moet heel even mijn bureau opruimen, want anders kan ik echt niet leren. Dan ga ik vanavond naar mijn moeder toe. En daarna ga ik naar Mick toe. Dus ja, ik ga in ieder geval nu even mijn bureau opruimen, mijn make-up eraf halen. Want dit zit er dus nog van gisteren op. En dan begin ik op zondag. Oh ja, op zondag begin ik weer een nieuwe video. Dus dan moet ik even kijken wat ik morgen ga filmen. Maar ik had al gezien dat de vlog al iets van 13 minuten was. Dus dat komt wel goed. Ik had nog een hele handige tip voor mensen die veel heen en weer moeten reizen. Of waarvan de ouders zijn gescheiden. Wat ik dus altijd doe, want ik kreeg er best wel veel vragen over, is... Ik heb dus een standaard toilettas. Gewoon met mijn make-up en dingen die ik gewoon altijd mee wil nemen. En dit laat ik ook zo op mijn bureau staan. Het is ook gewoon open, dus ik kan het ook gewoon makkelijk pakken. En dan heb ik voor mijn sieraden, want ik vind het altijd leuk om heel veel sieraden om te doen. Heb ik via AliExpress, heb ik zo'n soort van pillendoosje heet dit. En die kan je dan gewoon zo dicht doen. En dan kan ik zo al mijn sieraden meenemen. En dan is het ook nog eens geordend. Super handig. Jeetje. Oké, goedemorgen. Het is vandaag zaterdag. Ja, het is zaterdagochtend nog. En ik ben echt kapot moe, maar ik ga nu even wat ontbijten. En daarna ga ik leren, want ik heb volgende week nog 4 tentamens. Dus daar moet nog het een en ander worden voor gedaan. Dus ik ga nu even snel wat ontbijt maken. En ik ga straks even een mini mukbang doen, of ik weet niet precies hoe ik het wil gaan noemen. Want dat lijkt me wel leuk met de meeste gevraagde dingen over mijn opleiding. Ik ga me er niet voor opmaken, want deze make-up is nog van gisteren. Ik had het er zo meteen af en dan laat ik dat even in de middag aan jullie zien. Ik ga even een tosti maken en dan ga ik jullie vragen beantwoorden. Mijn tosti is klaar en ik heb hier echt heel veel zin in. Ik heb net namelijk de hele tijd geleerd. Fijn dat er een haar van mezelf in zit. Maar ja, ik kreeg best wel veel vragen over mijn opleiding. En ik dacht, dan ga ik dat nu gewoon even beantwoorden. En dat is dan ook het einde van de video. Dus stel dat je dit niet wil zien, dan kan je gewoon wegklikken. Dan zou ik het wel nog heel erg leuk vinden als je even een duimpje omhoog doet en abonneert. Maar dan ga ik nu even die vragen beantwoorden. Want ik zit dus op de PABO. En dat is een opleiding om juf of meester te worden. Ik doe dit in Leiden. Op de hogeschool. En het is dus een hbo-studie. Ik weet al eigenlijk mijn hele leven dat ik juf wilde worden. Dus voor mij was de keuze was ook niet zo heel moeilijk. In Leiden leek het me gewoon heel erg leuk. Want je kan dus ook een extra traject kiezen. En je kan kiezen tussen kunst, sport, wereldklas en dat je opleiding in de school. Zodat je nog extra kan stage lopen. En ik heb dus kunst gekozen. Ik vind kunst sowieso heel erg leuk. En ik had het ook op de middelbare school als examenvak. Ik had echt veel beter straks pas kunnen eten. Maar oké, ik had echt trek. En met kunst houdt het gewoon in. Je hebt muziek, je hebt koor en koorzingen. Beeldende vorming. Je hebt een trajectmiddag, traject kunst. En dan doe je echt hele verschillende dingen. We hadden nu een ritme in de stad. Dus heb je met in groepjes, met bijvoorbeeld
ja, het is echt heel origineel, maar ook gewoon dingen met filmpjes maken en met klappen en met muziekinstrumenten. Dus er komt echt heel erg veel aan bod. Dat doe je dus gewoon bij je opleiding, dat hoort er ook gewoon bij. Dat is tussen de lessen door. En dat is super leuk, want kunst ontbreekt best wel veel op de basisscholen. En zo, als jij heel veel muziekles en dat soort dingen krijgt, dan vind je het ook niet zo eng om dat later voor je eigen klas te geven. En dat vind ik ook gewoon heel erg belangrijk. Ik doe dus niet de andere trajecten, dus ik heb geen idee waar dat over gaat. Ik doe dus het traject kunst. En ik heb dus ook elk vak samen met dezelfde leerlingen. Ik heb echt een hele leuke klas, dus daar heb ik heel erg geluk mee gehad. En zo leer je elkaar ook echt heel erg goed kennen, omdat je dus elke les samen zit en je ook je op je gemak voelt, dus je gewoon de opleiding goed kan doen. Voor de rest krijg je dus ook een extra certificaat voor kunst, omdat je dat dus dan 4 jaar goed hebt gevolgd. Dan wil ik iets zeggen over stage, want daar kreeg ik heel veel vragen over. Om het half jaar wissel je dus van stage. Je wordt de eerste jaren volgens mij gewoon ingedeeld door het stagebureau. Dus je mag niet zelf kiezen. Misschien is het op dat andere scholen anders. Maar bij mij was het dus dat zo. Ik heb een stage school best wel dichtbij. Waar ik geluk mee heb. En ik heb een openbare school. Want dat is natuurlijk ook heel erg verschillend wat voor soort onderwijs ze daar hebben. En in mijn eerste half jaar loop ik stage in groep 3-4. Wat ik echt heel erg leuk vind. Ik weet nog niet welke groep ik wil gaan doen. In ieder geval geen kleuters. Dat komt volgend jaar. Stage lopen bij de kleuters. Maar bovenbouw lijkt me denk ik toch het leukst. Maar nu ik groep 3-4 heb, vind ik dat ook wel heel erg leuk. Dus ik moet echt nog gaan kijken wat bij me past. Ja, dat stage. Je hebt stageopdrachten. Dus elke keer wanneer je naar stage gaat, dat heb ik 1 keer per week. Kan je een stageopdracht maken. Zoals bijvoorbeeld een taalles of een muziekles of noem maar op. En zo kan je je stage dus afronden. Voor mijn gevoel gaat mijn stage heel erg goed. Dus daar ben ik heel erg blij mee. En ik heb het ook heel erg naar mijn zin. Ik ben wel heel benieuwd of ik nou volgend jaar naar een andere school weer ga. Of na een half jaar. Dan kreeg ik best wel veel de vraag over toetsen en allemaal dat soort dingen. Ik zit dus nu in mijn tentamenweek. En ze zeggen dat het niveau hetzelfde is als HAVO 3. Dat vind ik niet. Dat vind ik ook gewoon echt niet kloppen. En ik vind ook niet dat iedereen dit kan. Wat ik wel vind, de toetsen zijn niet heel moeilijk. Het is gewoon allemaal heel veel. Je hebt algemene vakken zoals taal en rekenen. Je moet ook gewoon een taal- en een rekentoets doen. En die moet je ook gewoon halen en anders is het gewoon klaar. Ik probeer gewoon veel samenvattingen te maken en alle lessen goed voor te bereiden. Zodat ik gewoon weinig moet doen tijdens de tentamens. Voor de rest, ja, volgens mij hoeft dus niet in je eerste jaar je P te halen. Maar als je zoveel studiepunten hebt, kan je ook al het eerste jaar halen. Ik ga natuurlijk wel voor mijn P. Ik ben even aan het nadenken wat voor vragen ik nog meer kreeg. Maar volgens mij waren dit wel de meest gestelde vragen. Stel dat je nog een andere vraag hebt, laat dat dan zeker achter in de comments. Want dan antwoord ik daar gewoon even op. En in mijn vlogs probeer ik ook zoveel mogelijk te laten zien over wat ik allemaal op school doe. Stel dat je nou iets specifieks wil zien, laat het me vooral even weten. En dan heel erg bedankt voor het kijken van deze video. En dan zie ik jullie volgende week maandag weer. Heel erg bedankt voor het kijken. Doei doei!